VVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door Seacon Logistics en B. Benders. Goedenavond en leuk dat je weer kijkt naar VVV TV. We beginnen deze uitzending met een korte terugblik op de 4-1 nederlaag tegen Roda JC en een vooruitblik op de wedstrijd tegen FC Dordrecht. Dat doen we zoals altijd met onze hoofdtrainer Rick Kruis. Met welk gevoel blikt hij terug op afgelopen vrijdag? Met een rot gevoel. Het was de derby waar we enorm naar uitkeken. Ja, het is er niet van geworden wat we gehoopt hadden. We begonnen met een goede goal. Maar verder vind ik dat we in de eerste helft te weinig initiatief hebben genomen aan de bal. Ik vind dat we moeite hadden om de vrije man te vinden. En dat kwam door de hoge druk van Roda. Maar ja, ik vind dat we daar gewoon veel meer doorheen hadden moeten spelen. En dat is een stukje lef, een stukje echt aan de bal willen komen. Ja, dat ontbrak zeker de eerste helft wel aan. Na rust kwam VVV beter voor de dag volgens Kruis. Maar gaf het de doelpunten te makkelijk weg. Nou, eigenlijk starten we goed in de tweede helft. Hebben we een stuk meer druk op Roda en vond ik de wedstrijd volledig in balans. Ja, dan zijn de momenten die bepalend zijn. Dat was eerst het slecht opletten bij een corner. Daarna is het balverlies door het midden en Robert die moet repareren en te wild inkomt op penalty. Ja, en ook de laatste goal was natuurlijk eigenlijk een eigen fout van ons. En hoe ga je dan om met zo'n teleurstellend resultaat? Nou, ik spreek natuurlijk mijn teleurstelling uit. Alleen, kijk, het is niet de jongens die dat alleen doen. Daar is de trainer natuurlijk ook onderdeel van, want we doen het samen. Kijk, het belangrijkste is dat we verbeteren. En dat we uiteindelijk ook in zo'n wedstrijd het niveau moeten halen wat we bijvoorbeeld tegen NAC hebben gehaald aan de bal. Ja, dat was gewoon nu te weinig. En dat hebben we wel in ons, maar ook in zo'n grote wedstrijd als deze. We hebben dat ook een keer gehad bij Almelo, dat we ook stroef begonnen en later in de wedstrijd kwamen. Eigenlijk was dat weer een beetje en daar moeten we aan werken. Ondanks de nederlaag tegen Roda blikt Kruis met een goed gevoel terug op de eerste periode van de competitie. Wel positief. Er zit een goede teamontwikkeling binnen het team. En individueel zijn er ook een aantal jongens die zich natuurlijk heel sterk aan het ontwikkelen zijn. En ja, dat moeten we vasthouden. Wat moet er nog beter volgens jou? Ik denk stabieler worden. Ik denk een betere combinatie vinden in goed voetbal en verdedigende organisatie. Er zijn wedstrijden dat we verdedigend gewoon heel goed staan, maar dan aan de bal het laten liggen. En soms dat we veel de bal hebben, maar dat we dan te weinig mee doen. Dus daar moeten we stappen in maken en in dat proces zitten we. De volgende tegenstander in dat proces is FC Dordrecht, dat vrijdag op bezoek komt in Venlo. Is ook weer een lastige tegenstander, dat zeg ik bijna elke week, maar het is gewoon een lastige competitie. Als je kijkt naar Dordrecht, die winnen deze week van Zwolle met 3-0 en die spelen die week daarvoor tegen nummer 3 Eindhoven 1-1. Dus dat is gewoon een ploeg met veel snelheid voorop en die levensgevaarlijk zijn in het omschakelen. Dus ja, daar moeten we goed voor de dag komen weer. Weet je al hoe je die snelheid gaat bestrijden van Dordrecht? Ja, dat weet ik wel. Maar dat kan ik nu nog niet vertellen. Dan gaan we verder met het binnenhalen van een grote nieuwe partner door VVV. Het Venlose bedrijf Belde stapt per direct in als partner van de jeugdopleiding. Tijd voor een kennismaking. Belde is een bedrijf dat eigenlijk in de industriële automatisering en in de gebouwautomatisering zit. Wij produceren hier op de locatie Venlo produceren wij kabels. Allemaal verschillende kabels waar data overheen gaat. Maar daarnaast hebben wij wereldwijd zeg maar, ook allemaal producten die ervoor zorgen dat wij bijvoorbeeld in coronatijd allemaal thuis kunnen werken. Dat we ook die kabels hebben, dat we de routers hebben, de switches. We hebben software die dat allemaal voor elkaar brengt en we hebben cybersecurity. Jullie gaan nu een mooie samenwerking aan met VVV. Ja. Vanwaar die keuze? Ik denk dat we veel te gemeen hebben met VVV. Eén, we komen allebei uit Venlo, dat schept een band. Het tweede is, wij hebben een historie samen die toevallig 120 jaar is. En de derde is dat we qua denkwaarden, zoals we het noemen, of values, heel veel bij elkaar overeenkomen. Wij zijn als Belden een bedrijf dat erg inzet op talent, erg inzet op community, dus op de gemeenschap. En ik denk dat dat bij VVV Venlo hetzelfde is. Jullie koppelen jullie aan de jeugdopleiding in het bijzonder. Ja. Waarom trekt de jeugdopleiding jullie zo? Talent. De jeugd heeft de toekomst, dus dat is talent.
En talent is voor ons in Belden belangrijk en wij zien daar echt wel toekomst in. En dat is belangrijk dat de jonge lui en de jonge mensen een toekomst krijgen en ook begeleid worden in de dingen die ze goed zijn. Dus talent ontwikkelen is denk ik het stuk waarom wij gekozen hebben voor Venlo. Wat verwachten jullie van de samenwerking? Wij verwachten eigenlijk in ieder geval een constructieve samenwerking. Wij hopen dat we samen het stukje Venlo vooruit kunnen brengen. Hè, Venlo op de kaart kunnen zetten als een voetbalclub met talent, maar ook als een bedrijf met talent. En dat wij ook als Belden in de picture komen bij in Venlo. We zijn een groot bedrijf, maar toch niet zo groot dat iedereen ons kent. Dus we hopen ook met VVV Venlo daar een naamsbekendheid aan te geven. Juist omdat de jeugdopleiding erg belangrijk is voor de club, is VVV blij met de samenwerking met Belden. Ja, ontzettend belangrijk. Als je kijkt hoeveel jeugdspelers er op dit moment in het eerste elftal spelen, zie je ook echt dat jeugd de toekomst heeft. De jeugdopleiding is belangrijk voor VVV Venlo. Wat verwachten jullie van de samenwerking? Een talentvolle samenwerking. Een samenwerking zowel gericht op het eerste elftal als op de jeugd, als op de foundation. Dus echt maatschappelijke uitdagingen, maatschappelijke behoeften samen aangaan. En uiteindelijk er samen sterker van worden. Maar ik denk dat dat wel ook echt de kracht is van VVV. En VVV is meer dan alleen maar voetbal. We sluiten deze uitzending af met mooi nieuws voor Joep Kluskens. De middenvelder tekende donderdag zijn eerste contract bij VVV. En hij ligt nu tot medio 2024 vast in Venlo. Met de optie voor nog een extra jaar. Joep, gefeliciteerd met je eerste contract. Hoe blij ben je? Ja, dankjewel allereerst. Ja, wel echt blij mee. Liep al een tijdje, maar mooi dat het nu rond is. Dus de volgende stap in je carrière bij VVV. Ja. Hoe lang heb je erop gewacht? Ik ben natuurlijk vorig jaar laat in het seizoen bij het eerste gekomen. En er was wel aan het begin van seizoen 1 van mijn doelen om natuurlijk een contract af te dwingen. Om dan echt prof te zijn. Dus mooi dat nu vrij snel in het seizoen gelukt is. Vorig jaar kwam je een beetje uit het niets bij het eerste elftal inderdaad. Ja. Voor het grote publiek een beetje onbekend misschien. Ja. Hoe ging dat precies? Ja, ik eerste seizoen zelf vooral geblesseerd geweest. Toen mijn voet gebroken. En tweede seizoen zelf toen fase goede wedstrijd gespeeld bij onder 21. Toen ben ik mee gaan trainen en toen is het eigenlijk heel snel gegaan. Ik trainde geloof ik pas 2 weken mee en toen debuut gemaakt. En een week later zelfs al basisdebuut. En ook nog tegen Jong Utrecht. Toen ook nog 90 minuten gespeeld. Dus de laatste 2 wedstrijden dan 90 minuten gespeeld. Had je toen al het gevoel dat je dit seizoen echt aan zou maken? Ja, wel gehoopt, maar natuurlijk even afwachten. En dus nu vast bij de selectie. En mooi natuurlijk. Dan heb je nu ook je eerste contract getekend. Ik kan me voorstellen dat dat een mooie mijlpaal is. Ja, daar werk je natuurlijk wel gewoon altijd naartoe. Ja, je debuut allereerst. Maar je contract is natuurlijk ook een van de doelstellingen die je wil bereiken. Ja, en dat is nu gelukt, ja. Waarom zit jij op je plek bij VVV? Ja, ik vind VVV heeft een goede visie en een goed beleid. En is ook een club die jeugdspelers kansen wil geven. En als je kijkt naar gewoon het eerste, ik vind dat we een goede trainer hebben en een goede selectie. Ja, het is leuk om met de jongens te trainen en zo. Dus ja, wel echt naar mijn zin. Als we dan kijken naar je eigen ontwikkeling, hoe vind je dat gaat? Nu de 3 van de 10 wedstrijden ingevallen, 3 keer een half uur. Ja, je hoopt natuurlijk altijd op zoveel mogelijk speeltijd. Maar als jonge jongen moet je natuurlijk ook wachten op je kans. En voor mij is het gewoon goed te proberen te trainen als ik de kans krijg, de kans pakken. En mijn wedstrijden bij de onder 21 laten zien. En dat probeer ik gewoon te doen. Je bent veel ingevallen als middenvelder. Ja. Maar ook als verdediger al een aantal keer gespeeld. Ja. Wat ben je nu eigenlijk? Ja, ik was sinds een jaar geleden denk ik dat ik pas voor het eerst op middenveld achterin heb gespeeld. Daarvoor altijd op middenveld. En de laatste 2 wedstrijden van het seizoen dus centraal gespeeld. En dit seizoen dan 2 keer ingevallen op middenveld en 1 keer ingevallen centraal. Ja, en eigenlijk maakt het me eerlijk gezegd niet heel veel uit. Ik vul het allebei gewoon op mijn eigen manier in. En ik denk dat ik het allebei kan. Dus ik heb niet echt een voorkeur. Wat zijn nu je doelen bij VVV? Je hebt nu je contract getekend voor 2 jaar met een optie. Ja. In die periode, wat wil je daar bereiken? Ja, op de korte termijn natuurlijk zoveel mogelijk minuten maken. Ja, en zo snel mogelijk uitgroeien tot basisspeler. Ja, dat is uiteindelijk wel waar het om draait. Dus dat hoop ik te doen. En of dat nou op middenveld is of centraal, dat maakt me eerlijk gezegd niet heel veel uit. Je hebt je debuut gemaakt. Ja. Vast bij de selectie. Ja. Nu je eerste profcontract.
Wat is de volgende stap? Ja, basisspeler worden. Ja, dat is wel echt het doel, ja. Dit was VVV TV voor vanavond. Bedankt voor het kijken en heel graag tot volgende week. VVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door Seacon Logistics en B. Benders.